Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Dunlop Tires, VK Shipping & Offshore en Blueberry Online Magazines. Welkom op het circuit van Zolder voor het eerste weekend van de Supercar Challenge. Vorige week kwamen de verschillende divisies al in actie tijdens de openingsrace op zaterdag. En vandaag brengen we de spectaculaire tweede race gehouden op zondag. We beginnen vandaag met de Super GT en GT-klassen. De starting grid voor deze divisies bestaat uit 14 merken, waaronder Lamborghini, Ferrari, Corvette, Aston Martin en natuurlijk de Porsches. Maar hoe worden deze klassen nu eigenlijk ingedeeld? We vragen het Supercar Challenge organisator Dick van Elk. Wij delen auto's in eigenlijk op een heel eenvoudige manier op basis van de verhouding tussen het wagengewicht en het motorvermogen. Want dat is uiteindelijk dan voor iedereen hetzelfde. Voor de GT-klasse rekenen we 2,8 kilo per pk. Voor de GT-klasse is het 3,7 kilo per pk. En dat loopt dan zo op. Dus die verhouding tussen het wagengewicht en het motorvermogen is maatgevend. En dat betekent dat die auto's dan bijna even snel zijn. Dan heb je nog kleine verschillen in wegligging die wat wijzigingen geven. Maar als daar echt grote wijzigingen in door zijn of grote voordelen door zijn, dan zorgen we dat daar wat aan gedaan wordt. Maar je ziet het aan de tijden van de kwalificatie. We hadden er 8 binnen een seconde zitten in een groep. Nou, dan zit het dus heel dicht bij elkaar, ondanks het feit dat het heel verschillende auto's zijn. In de Super GT-klasse verliep de zaterdagrace voor het duo Philippe Ribbens en Robert de Graaf niet volgens plan. De remmen van de E-Tech Viper weigerden dienst en de schade was groot. Maar dankzij het goede werk van het team staat de Viper er weer perfect bij voor de koers op zondag. Ja, we hebben lekker geslapen vannacht. En lekker uitgerust. En we gaan zo op de vijfde startrij beginnen. Kijken wat we ervan kunnen maken vandaag. Alles is goed nagekeken. Het probleem van gisteren is gevonden. Dus we gaan er weer met frisse moed tegenaan. Racen op zondag op circuit Zolder met de tweede race van het seizoen in de Supercar Challenge in de Super GT en de GT-klasse met op polepositie Peter Versluis in de rode Ferrari 458 GT2, naast hem Alex van 't Hof in de Corvette C6R, daarachter Rick Abresch ook in een C6R en we zien ook Jan Versluis op de tweede startrij met de Ferrari 430. Beste Belg op de starting grid is Hans Stiers, P6 in de Ferrari 430 en een 9e startplek voor Wim Lumbeek in de Viper GT1. Wachten tot de rode lichten uitvloepen en dan kan er geraced worden. De hele bende op weg naar de eerste linkse. En dan kijken of dat goed afloopt. Hier meerijden met Robert de Graaf. Wint meteen 3 plaatsen daar in de eerste linkse. Met z'n drieën naast elkaar. Een contact tussen Jan Versluis in de rode Ferrari en Rick Abresch in de gele Corvette. Nol Keuler profiteert van dat incidentje en spurt naar de derde plek. De Graaf in de sterrenwachtbocht. Dan wacht de kanaalbocht, de hele snelle kanaalbocht van circuit Zolder. En zo op weg naar de Bianchi aan boord. Nog altijd bij Robert de Graaf, wint daar nog een positie. Ging voorbij Danny Werkman. Intussen in 6e stelling Robert de Graaf. De Graaf en Philippe Ribbens die zoveel schade opliepen tijdens de race op zaterdag. We hebben Versluis aan de leiding. Alex van 't Hof in 2e positie. Dan Keuler, Abresch, Versluis, de Graaf, Werkman, Storm. Hans Stiers in 9e positie. En 10e is Wim Lumbeek over de Sacramentsheuvel. We blijven bij Robert de Graaf in de E-Tech Viper. Door de Villeneuve-chicane. De hele sliert van de Supercar Challenge met in de GT-klasse Kees Krijnen aan de leiding in de Aston Martin. En daar in 2e positie René Wijnen. Dit is Barry Maassen met de Viper GT3. De Jackie X-chicane. Robert de Graaf heeft een uitstekende openingsronde achter de rug. We pikken hem hier op in 6e positie. Je ziet voor hem uit Jan Versluis rijden in de Ferrari 430. De eerste linkse wacht. De aanval van de Graaf binnendoor. Netjes voorbij de Ferrari van Versluis. En weer een bank vooruit. Robert de Graaf ligt nu in 5e stelling. Versluis probeert aan te pikken in de Ferrari. De E-Tech Viper van Robert de Graaf. En daarachter Ferrari van Jan Versluis. Dit is Rick Abresch. Heeft de 4e plek in handen. Kijkt op de Corvette van Nol Keuler. Nol Keuler 3e.
En vierde is Abresh. Keuler in een C5R GT1 en Abresh in een C6R GT1. Wat levert dat op hier in de Jacques X chicane? Winst, positiewinst voor Rick Abresh in de 101 in de gele Corvette. De boeiende strijd om de derde plaats, een Corvette-duel om de laatste stek op het podium. Dit hier gaat om het hoogste schavot op het podium tussen Peter Versluis in de Ferrari en hier Alex van 't Hof in de Corvette C6R. Van 't Hof aan het jagen op de Ferrari. Die brullende Corvette van 't Hof, ja, dat merk je is wat sneller dan Versluis in de Ferrari. Versluis heeft het hier moeilijk in de kanaalbocht en mag een aanval verwachten van Alex van 't Hof. Van 't Hof in de 128 in die zwart-gele Corvette. Het zit er aan te komen nu. We gaan naar de remzone voor de chicane. Versluis gaat verdedigen. Is er een gaatje nog voor Alex van 't Hof? Daar is dat gaatje. Van 't Hof probeert het. En Versluis komt naar binnen gestuurd en het contact tussen Alex van 't Hof en Peter Versluis. Versluis is rondgetikt. Hij kan de zegen in deze race vergeten. Alex van 't Hof is ontsnapt. Nog eens kijken. Versluis aan het verdedigen in de Ferrari. Van 't Hof komt kijken natuurlijk. Daar is die opening. Versluis neemt dan zijn lijn in de chicane en het contact is onvermijdelijk. Wat gaat de koersdirectie beslissen? Peter Versluis gaat hij zich nu nog vastrijden daar in de kattenbak. Jawel, in de grindbak van de chicane. Race nu helemaal afgelopen voor Peter Versluis. Alex en ik waren toch duidelijk sneller dan de rest. Dus ik dacht, nou ja, goed, uit 12 strafseconden, ik 15. Probeer een mooi achter te houden. En dan hebben we samen een mooie race aan het eind. Dan gaat het uiteindelijk nog maar om 3 seconden. Maar ja, toen in de Alex zijn een beetje verkeken in de chicane. En toen kreeg ik een tikken, de stok rond. Dus ja, tikken, flinke getik, maar is gebeurd. Volgende keer beter. Alex van 't Hof komt er wel niet meer weg, want hij krijgt een drive-thru van de koersdirectie. Opnieuw pech voor Frans Lamotte en Bert Longin, de VK Ferrari 430. Ze had op zaterdag een totaal verkeerde Dunlop-setup op de auto, ging voor geen meter en nu weer pech. De tweede versnelling is stuk gegaan. Jammer. Verder was het super om te rijden, de condities waren goed. In tegenstelling tot gisteren hadden we nu wel een goede setup voor de wagen. Nu laat de versnellingsbak onder de steek. Dus up to Zandvoort, hè. Tussendoor even melden dat er niks aan de hand is met de oren van Frans Lamotte. Hoe is de situatie voorin nu in de race? We zitten hier aan boord bij Jan Versluis. Ligt in vierde positie met de Ferrari 430. Daar is de aanval van Hans Stiers. Hans Stiers probeert het in de Bianchi-bocht. Abresh intussen aan de leiding voor Keuler. De Graaf. Derde, vierde Versluis. En die moet dus uitkijken voor Hans Stiers. Nieuwe aanvalspoging van Hans Stiers en nu lukt het wel. Remmen hier voor de chicane. Stiers, vierde, vijfde Versluis. En daarachter Danny van Dongen in de witte Praga R4S. Robert de Graaf in derde positie. Nadert op nul Keuler in de Jacky X. Keuler in een Corvette. En hier de Graaf in een Viper. We snijden de rechte lijn aan voorbij start en finish. Op weg naar de remzone voor de eerste linkse aan boord bij Robert de Graaf. De Graaf heel laat geremd en duikt binnen door voorbij Keuler naar de tweede plek. Een hele knappe actie is dit van Robert de Graaf in de E-Tech Viper. De Graaf in tweede positie. Hier zijn ze. De Graaf op 2. En de derde stek voor nul Keuler. Over naar de GT-klasse. Met aan de leiding Jan van der Kooi in de Lotus Exige. En dit is René Wijnen in de Porsche GT3 Cup. Van der Kooi is van P12 naar P1 gereden in de GT-klasse. Zeg maar dat hij aan een goede koers bezig is. Werner van Herk in de witte Mazda pakt de derde plek over van Kees Krijne. Krijne in de Aston Martin. En van Herk in de Mazda, die we kennen uit de BTCS-competities in België. BTCS intussen opgedoekt. En ook Stefan Bellingen komt zich in de debatten mengen. De aanval op de Aston Martin van Kees Krijne in de eerste linkse. Van Bellingen wacht af en probeert het opnieuw hier in de sterrenwachtbocht. We hebben de witte Mazda van Herk op de derde plaats. Van Bellingen nu op 4. Ik denk zelfs even een contact met de Aston Martin van Krijne. Van Herk rukt op in de Villeneuve-chicane. Heeft de Porsche van Wijnen te pakken. Van Herk met de Mazda nu op de tweede plaats. En kan hij nu nog op zoek naar Jan van der Kooi. Steve van Bellingen nu in de buurt van de Porsche van Wijnen. Wijnen moet ook plooien voor Van Bellingen.
De Belgen rukken op in de GT-klasse met Van Herk op de tweede plaats, Van Bellingen op 3. Maar aan de leiding nog altijd de Nederlander Jan van der Kooi. De weersomstandigheden gaan de koers extra spannend maken. Tijd voor de verplichte rijderswissel. De verplichte pitstop, pitwindow open. En het begint te regenen boven Zolder. Worden het regenbanden of toch maar op sliks blijven? De broers Tiers die besluiten over te stappen op regenbanden. Liggen in vierde positie met de Ferrari. Ja, ik hoop dat Frank de druk kan afhouden. En ik was moeizaam gestart. Maar ik ben terug in wedstrijd gekomen. En één voor één zo stilletjes aan naar voren. Op dit moment in de race heb je best wel regenbanden onder de auto zitten. Kijk naar Barry Maassen in de witte Viper. Slipt van de baan en eindigt in de grindbak. Meerijden met Diederik Seithoff heeft overgenomen van Rick Abresch in de krachtige Corvette C6R. Heel voorzichtig in zijn openingsronde. Dan gaat hij aan het spinnen in de kanaalbocht. Einde van de race voor Diederik Seithoff, regerend Super GT-kampioen in de Supercar Challenge. En de ontgoocheling hier bij Rick Abresch. Gaan de Belgen het weer wat beter inschatten? De wissel hier bij Steve van Bellingen en Bert Redant. Redant neemt de BMW over en de BMW blijft op slik staan. Goed. Ik denk dat we stilletjes aan terug een setup op de auto aan het vinden zijn voor de Dunlopbanden. En we hebben veel progressie gemaakt, we konden goed mee volgen. Dus het ziet er goed uit voor de toekomst. Mijn maatje is er juist afgegaan in de regen. Dus we hebben een beetje tijd verloren, maar we gaan proberen de race uit te rijden. Inderdaad, daar staat de BMW van Steve van Bellingen met nu Bert Redant aan het stuur. Gespint in de Bianchi-bocht, verrast in zijn openingsronde door die natte omloop. Stond en staat op sliks, verliest de derde plaats. De baan is nu aan het opdrogen. En die regenbanden verdwijnen weer op de Ferrari van de broers Tiers. Die vallen daarmee terug naar de zevende plaats in de race. En ze hadden de vierde plek in handen. Beter resultaat voor Wim Lumbeek en Werner Molens daar in de donkere Viper. Ze pakken de vijfde stek en stonden negende op de starting grid. Jan Versluis is geen partij op zijn regenbanden sliks. Dat was de beste keuze voor het tweede deel van de race na de pitstop. Versluis eindigt op de tiende plek. Niet meteen een toprace voor VK Racing. De strijd om de leiding in de Super GT-klasse. Philip Ribbens heeft overgenomen van Robert de Graaf in de gele E-Tech Viper. Wordt nu opgejaagd door Ardy van der Hoek in de Corvette C5R. Van der Hoek zit in de auto na de wissel met Nol Keuler. De 104 in strijd met de 117. En verderop in derde positie Simon Wagner in de Praga R4S. Remmen voor de eerste chicane. De aanval van Ardy van der Hoek in de Corvette. En heeft de leiding te pakken. Philip Ribbens naar P2 in de Dodge Viper. Ribbens had nog niet al te veel vertrouwen in de remmen na het incident op zaterdag. Hij moet vrede nemen met de tweede plaats. De zege is voor Ardy van der Hoek en zijn maatje Nol Keuler. Keuler van der Hoek, de Graaf Ribbens en op de derde plaats Van Dongen en Wagner. Vierde plek voor Barry van Elk. De puntenstand na het openingsweekend op circuit Zolder, Keuler en Van der Hoek aan de leiding. En we zien een vierde plaats, gedeelde vierde plek voor de broers Tiers op 12 punten van het kopduo. Podium in de GT-klasse met de winst voor Jan van der Kooi en een hele sterke tweede plaats voor Werner van Herk. Ja, het is echt geweldig. Heel goed meegevallen. Ver boven de verwachtingen, eerlijk gezegd. Ja, ik heb het gisteren ook al gezegd, de deelnemerslijst. En als je dan ziet, de resultaten, echt heel goed. Ik moet vooral ook mijn team bedanken, want die hebben ook gistermorgen en deze morgen nog goed gewerkt om hem nog beter te krijgen dan gisteren. En dat is gelukt. In de puntenstand bekleedt Werner van Herk met zijn Mazda de tweede plaats op 3 puntjes maar van leider Kees Krijnen. Na de onderbreking de tweede race van de supersport en sportklassen op circuit Zolder met de Supercar Challenge.
Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Dunlop Tires, VK Shipping & Offshore en Blueberry Online Magazines. I'm glad you came. Welkom opnieuw bij de Supercar Challenge van op Circuit Zolder met nu de Supersport en Sportklassen. De Belgische deelnemers zien we vooral aan het werk in de Seat Leon Supercoppa. Na een moeizame zaterdagrace zal Van Ketz Motorsport met de zwarte Seat Leon van op de laatste rij moeten starten. De Seats van Spork Racing Team deden het beter op zaterdag en zullen vanaf P6, P9 en P18 starten in het 37-koppige veld. Polpositie in handen van Koen Bogaerts in de BMW M3 GTR. Peter Hoevenaars mee op de eerste rij in de BMW 1-serie GTR 3.2. Derde startplek voor Ferry Monster in de Seat Leon Supercoppa. Jimmy Adriaansen staat zesde op de grid. Derde rij dus voor Adriaansens in een van de drie Spork Racings Seat Leon Supercoppas. Wachten tot het veld wordt losgelaten op circuit Zolder. De lichten zijn uitgevloed. Er mag gekoerst worden. Op weg naar de eerste linkse aan boord hier even bij Jonas de Kimpen. Bogaerts neemt de leiding in de BMW. Hoevenaars zat een beetje ver daar in de eerste linkse. En een spin in de achtergrond van Wim de Graaf in de Seat Leon. Allicht verrast door koude banden. Wim de Graaf rondgegaan en er staat er eentje in de kattenbak. Dat was de witte Lotus van Guillaume Schultz. De Graaf staat nog op de baan. Hij zou weer moeten kunnen aanpikken. Intussen is Ferry Monster zijn derde plaats kwijt aan Lotus-rijder Aart Bosman. Monster in vierde positie. Bosman op P3. We gaan mee daar in de kopgroep hier op de Sacramentsheuvel. Meerijden met Ferry Monster. De broers Monster die deze Seat Leon bemannen. De Villeneuve-chicane met aan de leiding Koen Bogaerts. Peter Hoevenaars in tweede positie. Twee BMW's voorin, dan de Lotus. En op de vierde stek de Seat Leon van Ferry Monster. En in negende positie de Seat van Jimmy Adriaansens. Guillaume Schultz is uit de grindbak van de eerste linkse gehaald met de Lotus. Maar heeft intussen natuurlijk wel een halve ronde achterstand. En laat nogal wat rommel achter daar op de baan. Het wordt uitkijken voor de koplopers in de eerste linkse. Monster probeert het. Komt kijken bij Bosman. Maar buitenom komt de BMW van Peter Stoks. Die heeft dat goed ingeschat. Stoks voorbij, Monster gereden. Dat is hier de strijd voor de derde plaats. Bosman nog in derde positie in de Lotus, dan de BMW van Stoks. En daarachter Ferry Monster in een Seat. En wat zit dat toch goed, die PK-gewichtsverdeling in de Supercar Challenge. Verschillende merken die met elkaar kunnen strijden op een zakdoek close racing. Een Lotus, een BMW en een Seat. En voorin twee BMW's. Kijk naar Peter Stoks. Bosman gaat verdedigen, maar de Lotusman heeft op dit moment niks in huis om de BMW van Stoks af te houden. Stoks nu op de derde plaats in de BMW, dan de Lotus van Bosman. En de vijfde stek voor Ferry Monster in de Seat. Dit is nu de strijd om de vierde plaats. Peter Stoks is ontsnapt in de BMW. Bosman moet nu verdedigen tegen Ferry Monster. Daar komen ze zij aan zij op weg naar de eerste linkse. En Monster heeft de Lotus te pakken. Aart Bosman beleeft moeilijke momenten in de Lotus Exige. De wegligging is niet meer je dat. En heeft het dan ook aards moeilijk om zijn positie te verdedigen. Daar in de 369 kijk bij het uitkomen van de Rea-bocht. Het kontje dat wat gaat zwiepen. En nog meer overstuur in de Bianchi. Hij probeert nog te corrigeren, Aart Bosman. Maar staat in het grind van de Bianchi-bocht. Hij wordt eruit gehaald en wordt nog tiende. De pits opzoeken met Wim Mulders die de zeker binnenbrengt. Het is afgelopen. De wagen weer heel onstabiel de laatste drie ronden. Ik kon hem bijna aanpikken aan de BMW. In de freinage begon hem echt van achteren gaan te schuiven. En na ronde meer begon dat probleem groter en groter te worden. We hebben geroepen om binnen te komen. En nu moeten we helaas constateren dat we van achteren een kardan over hebben. John van der Voort staat stil met zijn BMW 1. De motor is stuk, het is afgelopen. En de hele sportklasse mag op rijles bij Guillaume Schultz, die na zijn spin bij de start, na de pitstops, toch weer de leiding in de race heeft overgenomen. Een hele knappe koers van Guillaume Schultz. Is
Stefan Polderman en René Steenmetz veroveren in de matzwarte Renault Clio de tweede plaats in de Sport 1-klasse. De derde stek is voor Erik van den Munkhof in zijn Ford Focus Silhouette. Dit is de algemene leider in de race, Koen Bogaerts in de BMW M3. Wat verderop nog een BMW, de 1-serie van Peter Hoevenaars. En de derde positie in handen van Peter Stoks, ook in een BMW M3. Dus het volledige podium op dit moment voor BMW. Daar komt Daan Meijer opduiken. Ferry Monster ziet de Porsche van Meijer voorbij komen. Meijer op de vierde plek met de Porsche. En dan komt de Seat van Ferry Monster. En de honger van Meijer is niet gestild. Ja, daar voorbij Peter Stoks naar de derde plaats. De Porsche van Meijer op 3, dan de BMW M3 van Peter Stoks. En hier de Seat Leon Supercoppa van Ferry Monster. 3, 4 en 5. Daan Meijer in de Porsche. Opgerukt en heeft nu post gevat op het podium. En Peter Stoks die zit door de banden van zijn BMW heen. Kan niet meer verdedigen tegen Ferry Monster. Monster op de vierde plaats probeert aan te pikken bij de Porsche van Daan Meijer. De pitstop van Wim de Graaf goed teruggekomen na zijn spin in de eerste bocht, in de eerste linkse meteen na de start. Hij geeft de Seat door aan Chris van Kelst. Ja, ik had volgens mij een heel goede start en ik ging in de eerste linkse langs de binnenkant en ik denk dat ik aangetikt ben van achter, want ik ging op een bepaald moment stilrijdend eigenlijk rond en ja, ik denk dat ik getikt word door de concurrent achteraan en even een bang momentje in de eerste bocht, want heel het veld kwam voorbij en dat was een beetje tricky. De wissel tussen Jonas de Kimpe en Vincent van Pamel in de Petronas Seat. Nu was het heel goed, denk ik. Algemeen zijn we 9e gestart. We hebben al plaatsen verloren, maar die kon ik niet houden. Ik heb heel goed de remmen proberen te sparen, de voorbanden proberen te sparen. De remmen waren nu nog heel goed, dus nu kan Vincent terug erin. En ik denk dat dat wel vrij goed gaat gaan. We liggen nu 3e algemeen van de Seat. Als we dat zo kunnen houden, hebben we opnieuw het podium, dus dat zou goed zijn. Er ligt olie op de baan na een grote motorknal bij Leon Zappij. De halve baan ligt onder de olie. De baanposten moeten aan het werk. Olie op de baan en dan wordt het uiteraard gevaarlijk. Aan boord hierbij Vincent van Pamel gaat aan het spinnen in de chicane. En daar is hij vastgereden. Hij valt terug naar de 22e plaats. Ik heb gehoord dat er een oliespoor lag en dat hem daarop geslipt is en dat hem er dan afgegaan is, maar ik weet niet meer. Ik hoop dat het niet te erg is. Dus we zullen zien. Hij komt denk ik dadelijk binnen. Nico Been won de race op zaterdag in de Sport 2-klasse, maar nu verliest hij zijn wiel in de kanaalbocht. We hebben intussen overal gele vlaggen op de omloop. Maar Peter van Soelen, die gewisseld heeft met Koen Bogaerts, lijkt dat niet te zien. Even kleuren blind en gaat voorbij Peter Hoevenaars. Ondergeel. De wedstrijdleiding besluit geen drive-through penalty toe te kennen, maar een 30 seconden penalty voor Pieter van Soelen. Hij finisht als eerste, komt als eerste binnen, maar valt uiteindelijk buiten het podium na die penalty. De zege is voor Peter Hoevenaars. Tweede plaats voor de broers Ferry en Robin Monster. En derde wordt Porschist Daan Meijer. Na de penalty zijn Bogaerts en Van Soelen uiteindelijk nog als vierde geclasseerd in de BMW. De stand in het kampioenschap na het openingsweekend. We hebben een gedeelde koppositie met Bogaerts, Van Soelen en Hoevenaars. 4 punten voorsprong op de broers Monster. Het podium in de sportklasse. Winst voor Guillaume Schultz. Wint voor Polderman Steenmetz en Erik van den Munkhof. We hebben niets aan PK's ingeleverd. We zijn PK of 30 kwijt, maar het is nog even tof om in terrein. En René had een fantastische job gedaan. Van de 29e plaats gestart en terug naar 3e in de klasse. En dan, voor mij was het maar uittrainen. En zo ziet het kampioenschap eruit na het openingsweekend. Erik van den Munkhof aan de leiding. Voor Guillaume Schultz en derde is Harold Wisselink. En tot slot het podium bij de Seats met de broers Monster voor Jimmy Adriaansens en Voet van den Broek.
Ja, zeer gelukkig, zeer gelukkig. Gisteren toen we aan het rijden waren, hadden we nog wat twijfels op de Dunlops. Dan zijn we gisteravond nog even aan het werk gegaan. Ben ik nog over huis gereden voor andere veren te gaan halen. Omdat ik eigenlijk me helemaal niet goed voelde op de setup dat we gisteren hanteerden. En dan uiteindelijk hebben we vandaag iets totaal nieuws geprobeerd. Het was al zeker beter. We hebben zeker een seconde gewonnen. De condities waren vandaag hetzelfde. Dus we zijn meer en meer vordering aan het maken. We komen helemaal op punt. En we kijken echt uit naar de Nürburgring binnenkort. Hopelijk kunnen we dit nog eens opnieuw doen. Volgende week het verslag van de Super GT en GT-klasse op het circuit van Zandvoort tijdens het tweede weekend van de Supercar Challenge 2012. Heel graag, tot dan! Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Dunlop Tires, VK Shipping & Offshore en Blueberry Online Magazines.